Dit is onze balancebox, een nieuw product voor een nieuwe markt van ons. Een balancebox die gewichtloos het scherm verplaatst. En die tevens ook de mogelijkheid biedt met het tiltframe het scherm te kantelen. Het Maastrichtse bedrijf Thomas Regoe heeft een sterke focus op groei en wil zelfs wereldwijd marktleider worden in zijn métier. En daarbij hoort een groot investeringsplan. Thomas Regoe heeft de laatste jaren zijn positie verder verstevigd door naast de traditionele kantoormarkt nieuwe markten aan te boren, zoals de markt voor flappentappen. Ondanks sterke concurrentie is het bedrijf in staat om zelfs te exporteren naar lagelonenland China. De jury beschouwt het Maastrichtse bedrijf als voorbeeld van een maakindustrie in de regio die door innovatie en exportstrategie de omzet flink weet op te krikken. Hier op deze vierkante meter en in deze hallen zijn we bijna 180 jaar geleden begonnen met het produceren van spijkers. En die spijkers die waren met name bedoeld voor het bouwen van schepen. In de jaren 50 hebben we een transitie doorgemaakt en zijn we begonnen met het produceren van telescopische geleiders. Deze telescopische geleiders die produceren we nu in deze hallen in Maastricht met 250 vakkundige mensen. Deze geleider wordt bijvoorbeeld toegepast in de geldautomaten die wij wereldwijd beleveren. Het product is klantspecifiek gemaakt, zodat de klant het perfect in zijn eigen apparaat kan toepassen. Als we kijken naar een markt als Amerika, waar we eigenlijk dachten redelijk snel grote stappen te kunnen gaan zetten, daar merk je dat de Amerikanen op een hele andere manier zaken doen dan wij in bijvoorbeeld Nederland doen. In Amerika maak je een afspraak om de toekomst verder te gaan, dat je misschien zelfs op een bepaald project gaat offreren. Maar dan hoor je de hele tijd niks. En denk je, hoe kan dat nou? Want we zouden toch een aanvraag krijgen. Nou, dan zie je dat de Amerikanen behoefte hebben aan heel intensief en close contact. Dus we zien ook dat we ons netwerk dus in Amerika nu op een andere manier moeten gaan uitbreiden. En veel meer lokaal die markt moeten bewerken, omdat je het vanuit Europa niet kunt. Japan is weer heel anders. Daar kun je juist heel goed op afstand ook zaken doen. Je moet daar zeker ook een aantal keren de relatie bewerken. Maar dat is ook weer een land waar heel duidelijk met afspraken gewerkt kan worden. Japanners, zeg ik altijd, zijn een beetje de Duitsers van Azië. Het unieke van Thomas Regoe is dat we producten leveren die klantspecifiek zijn. Producten die met features die de klant wil hebben geleverd worden. Nou, we zijn een bedrijf dat al heel lang exporteert. Dus het is iets wat eigenlijk al in de poriën van het bedrijf zit. Daarnaast hebben wij een hele duidelijke focus om daar ook verder in te groeien. En een van onze krachten in de internationale markt is dat wij proberen vanuit de basis hier in Nederland, in Limburg, de hele wereld te bedienen. En we hebben een hele sterke concurrentie. Onze markt is absoluut geen kleine markt. Er zitten grote spelers wereldwijd en wij krijgen het voor elkaar om vanuit hier, uit Maastricht, eigenlijk die markt uiteindelijk toch heel goed te pakken en zelfs nog te groeien. Internationaal ook vooral, als we kijken binnen Europa, maar ook richting Azië, China, Japan en Amerika, waar we nu ook een stap aan het zetten zijn om daar ook nog verder te groeien. We willen absoluut groeien. We willen geografisch de wereld nog verder veroveren. We zitten al in heel veel continenten, heel veel landen, maar we willen daar nog in verder gaan. Onze kracht zal moeten blijven zitten in het comfort bieden naar onze klanten. We zeggen eigenlijk dat onze klanten willen helpen om een bewegingsoplossing aan te bieden. En dat is niet alleen in de technische zin, maar dat is ook in de service eromheen, in de kwaliteit die we leveren. Daar willen we aan blijven werken, zodat we van daaruit die groei kunnen realiseren. En dan hebben we het over binnen een aantal jaar 30% groei. Waarbij we ook nog zeggen dat we dat voor 25% met nieuwe producten willen doen. Dus nieuwe producten die we nu nog niet hebben, maar die we nog de komende jaren gaan innoveren.